Goedendag beste kijkers, mijn naam is Maartje Michelbrink. Ik neem met u onze uitagenda voor de maand oktober door. Maakt u zelf een keuze uit deze tips. De toneelgroep Het Miertz Stertheater brengt een klucht in gemeenschapshuis De Ster in Lagemeerde. Wat gebeurt er als een afgestudeerde studenten gezondheidswetenschappen vertrekt naar Afrika en daar ontwikkelingshulp gaat verrichten? Wil je weten hoe dit verder verloopt? Kom dan kijken op 12, 13, 19 of 20 oktober vanaf 8 uur in De Ster in Lagemeerde. De intree is €7,50 inclusief een consumptie. Reserveren kan via miertzstertheater@hotmail.com of je kunt bellen naar 0640 269124. Dat een accordeon veel gezelligheid brengt is bekend. Op zaterdag 20 oktober is er weer een accordeontreffen in zaal De Wekker in Reuzel. Er worden die middag zo'n 30 accordeonisten verwacht. Er kan worden meegezongen en meegespeeld, maar er kan ook worden gedanst. Deze middag wordt begeleid door de grensmuzikanten en is gratis toegankelijk en begint om 1:30 tot 5:00. In Winteree vindt een bijzonder evenement plaats. Op vrijdagavond 12 oktober worden in de Rosdoek enkele speciaal gemonteerde natuurfilms van Mark Kapteins vertoond. Bijzonder is dat deze films muzikaal zullen worden ondersteund door zowel de fanfare als de drumband van Winteree. De intree is geheel gratis. Met het thema Herfstmarkt Natuurlijk trekt Museum de Acht Zaligheden in Eersel op zondag 7 oktober van 11 tot 5 weer alle registers open om bezoekers te interesseren voor de natuur in al haar facetten. De intree is €3 en u bent welkom aan de Kapelweg 2 in Eersel. Cabaretier Gabriel Guzman is inmiddels bezig aan zijn vijfde programma met de titel Oorverdovend. Ditmaal over een maatschappij die op drift is en een samenleving die maar niet wil samenleven. Iedereen schreeuwt, roept en gilt, maar niemand luistert. Biedt Bladel hem een luisterend oor? Een gezellige avond uit in Den Hert in Bladel op zaterdag 20 oktober. Aanvang is om 8:30 en info kunt u vinden op www.denhert.nl. Meer dan 100 teams en 750 honden uit 3 verschillende landen doen op zaterdag 27 en zondag 28 oktober mee aan de tweedaagse sledehondenwedstrijd Kivo Campen Trail. Dit is de eerste wedstrijd van het nieuwe sleehondenseizoen. De teams lopen 2 dagen een parcours door de bossen van de Molenvelden in Knechtsel. De snelste heeft uiteraard gewonnen. Kom gerust eens kijken. Aanvang is van 9:30 tot 3:00. De intree is gratis en de locatie is op de Hogeloonse Dijk in Knechtsel. Op 2, 3 en 4 november wordt de Muzeval in Eersel omgetoverd tot het land van Bont en Blauw. Het opleidingsorkest van muziekvereniging De Goede Hoop uit Eersel en Wensmuziek uit Luiksgestel presenteren dan de voorstelling Hoe muziek de wereld redde. Een uniek project waar 150 kinderen en jongeren uit de gehele Kempen meewerken. Kaarten kosten €10 en zijn verkrijgbaar via www.muzeval.nl. Op 27 oktober organiseert Heide Echo uit Knechtsel een jubileumavond als onderdeel van hun jubileumjaar. Een dag later, op zondag 28 oktober, organiseren ze tevens het Kempenfestival, waaraan vele muziekverenigingen uit de Kempische regio zullen deelnemen. Het wordt gehouden van 9:30 tot 21:30 in de sporthal De Ladder aan de Lindelaan in Knechtsel. De intree bedraagt €3 en voor kinderen tot 12 jaar is het helemaal gratis. Deze maand komt toneelgroep Semtertainment met een nieuwe klucht. Een trouwring mag niet knellen. De ingrediënten zijn echter nog steeds hetzelfde. Veel deuren, veel commotie en veel hilariteit. Er worden 6 voorstellingen gespeeld in 4 verschillende theaters in de regio. De aanvang is iedere avond om 8:00 en de kaarten kosten €10. Kijk voor de uitvoeringsdata op www.centertainment.nl. Als Ernst, Bobby en de rest in het theater staan, is het altijd groot feest. In de Doe Je Mee op Zeeshow beleven ze weer een doldwaas avontuur met veel bekende liedjes uit hun tv-serie en natuurlijk veel interactie met de jongens, meisjes en de vaders en de moeders. Op zondag 21 oktober staat de nieuwe Ernst en Bobby Show in Den Hert in Bladel met een voorstelling om 1:00 en 1 om 3:30. Komen jullie ook? Reserveren kan via www.denhert.nl.
Sambaband Abbatucada uit Reuzel is op zoek naar enthousiaste muzikale mensen vanaf 18 jaar om hun band te komen versterken. Lijkt je dit wat? Kom dan naar een van de gratis workshops om het samba-gevoel te ervaren. Tijdens de workshops zijn de leden aanwezig om samen met de deelnemers een nummer in te studeren. De workshops vinden plaats op maandag 15 en 22 oktober in het Rabo Sporthuis in Reuzel en op woensdag 17 en 24 oktober bij Podium 10 in Bladel. Aanmelden kan via abbatucada@hotmail.com of kom op een van de avonden langs. Voor meer informatie zie www.abbatucada.nl. Op zondag 21 oktober organiseert Tour en Wielerknup Het Snelle Wiel een ATB-toertocht over de Kempische Dreven over twee afstanden, 45 en 65 kilometer. De inschrijfkosten bedragen €4,50 per persoon. NTFU-leden betalen €3,50. De inschrijving opent om 8:30 en de start voor de 45 kilometer is van 8:30 tot 10 en voor de 65 kilometer van 8:30 tot 9:30. Start en finish zijn bij het clubhuis van TWC Het Snelle Wiel op Sportpark De Lemelvelde in Hapert. Indien u ook deze maand weer één of meerdere van deze uittips gaat bezoeken, wensen wij u alvast veel plezier. Heeft u ook een tip voor de uitagenda? Stuur die dan naar deuitagenda@campentv.nl. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer!